We zijn allebei in blauw. Oh ja, dat was natuurlijk even mooi. Ik kom er nooit het mooiste stukje nou van het museum. Dat is echt leuk. Ja? Ben zit te boppen op het zolderatelier. Nou, ik geloof dat ik niet te volle zijn ha. Hier zit ze al hier. We zijn weer op de zolder, op het atelierzolder van het Jopie Huisman Museum. En hier hebben we, nou ja, zo'n een kwarte tijd, hebben we hier de mogelijkheden dat ben in vakanties. En als een stukje van het educatieproject wat we nu uitstaan hebben, dat ze je schilderen kennen en tekenen. Want wat is nou een museum zoals Jopie Huisman, dat natuurlijk voorstelt met tekenen en schilderen, dat er ben je net aan de slag kennen. Nou, dat vonden wij wel een van de belangrijkste zaken. Wat een prachtige zeilboot wordt dat. Vertel eens wat jij zo mooi vindt aan zeilboten. Het roer. Wat zeg je? Het roer. Hou jij van een roer van een zeilboot? En waarom? Omdat je ermee kan sturen. Vind je tekenen en schilderen mooi? Ja. Vertel, waarom? Dan kan je gewoon kiezen wat je wilt schilderen of tekenen. Dus je kunt zelf, wat jij in je hoofd hebt, dat kun je op het papier brengen? Ja. Heb jij wel eens gehoord van Jopie Huisman? Weet jij wie Jopie Huisman is? Heb je wel eens gehoord van Jopie Huisman? Ja. Wie is dat dan? Dat weet ik niet. Wat vind je van zijn schilderijen? Heel mooi. Wat is er zo mooi? Dat hij allemaal kleuren mixt. Ik hier helemaal niks mee. Nee, dat is eerlijk. Dat ik gewoon weer. Ik weet net het verstandig en dat is zeker, maar ik hier er helemaal niks mee. Ik heb hier meer emotie van de GTI en hut. En dikke auto's. Nou, dat weer altijd, wat nee, dat is geen auto. Nou. En dan komt er op een gegeven moment de rugels erin. Dan komt er een meisje bij die mij een eind die we ook keurt. Van nou weer was dat ik repareren. En dat is dus een restauratiewet. En toen kwamen dus de mensen bij me op pad, die dus altijd met die eindjes reden. En toen heb ik gewoon heel volle respect voor gekregen. Vanwege de eenvoud en de mensen en ik hier. Het is al hier relaxed spul. No? Het hoeft je hoort net kleren, ik kan morgen ik wel. No? Ja, dat werk wat harder, dus dat vind ik helemaal geweldig. No? Het is echt een, ik ben er eigenlijk ingeroepen en dat is een hobby voor. Ja, dat slaagt nou natuurlijk een kritisch in dat verheer van die denkjes. Ja, gewoon geweldig mooi werk. Ik heb wel mensen aan die waren eigenlijk niet maar van plan om te rietmarsen dingen. En dan kwamen ze bij waarom bij de stapvoet en een grijns. Wat leuk joh, wat prachtig, maar wat is dat geweldig mooi. Ja, dat is feest, dat is feest. Nou, dat is nooit mooier natuurlijk en als die dagen op die manier dus invullen is. Als je hebt mensen die komen dan was wat met, vooral van bedrijven, dan moeten ze dus ingaan en eigenlijk is er helemaal geen oorlog, maar dat ze dan schaffen meidje, dat is gewoon geweldig joh.
En dit is dus jouw garage? Dit is mijn garage, ja. En ben je dan wel, ken je alles wat vinden? Nou, ja, ik heb altijd een mooie vraag. Ja, ik hou wel van chic. Ja? Zo joh. Nou ja, dat rent eigenlijk de hele dag rent dat wat terug, joh. Van mensen die even een hoekje komen, even een praatje maken. Even van dit, even van dat. Het is, het is gezellig. Zo. Lekker werken. Oh ja. Ik wel. Waar ga je vissen? Ik zie wat bekend. Ja, leuk hoor. Ja. Joh, ik maar een beste snor. Ja, dat het een soort geld kost. Ja. Ja? Ja, dan moest iedere man aan dan moest moestas keepje. Ja. En dan moest iedere keer naar een speciale kapper in Heerenveen. Ja. En dan kost geld, joh. Een snorrenkapper. Ja. Ja. Ja, meneer Vos. Oh ja. En die punten er nog voor jou bij? Ja, en dan giet er eerst tot er zeg maar, het apparaat en dan giet er dat mes. Ja. Zo, helemaal en alles. Oh. Ja, en dan had er, ik zie dan moest thuis, dan op iedere morgen er een beetje snorrenvet in. En dan komt de krul erin, hoor. Aha. En iedere keer er wat groter en wat langer. Zeker, hè? De krulspel weer krijgen. Ja. Ja. Zo, dan ben ik meestal die toch wat krulspel. Ja, zo, ja, maar ja. dat heb ik dan maar net. Nee. Ja, mooi. Nee. Zo, dan sjaast de simmers nog met het dakje van alleen Ja, mooi dan. met de snork een beetje waaien. Ja, natuurlijk. Prachtig. Nee, we hebben een mooie tour gemaakt. Hè?